Deze Rivan van Lunteren, uiteindelijk vandaag 0-1 verlies, maar we zagen wel ook een heel sterke tegenstrever. Ja, zeker. Het is een tegenstander van topniveau, dus het is gewoon een topwedstrijd. En ja, we weten dat het lastig wordt, maar het is fijn dat we zulke wedstrijden kunnen spelen in aanloop naar TK, dus alleen maar mooi. Ze zijn heel vaardig aan de bal, maar jullie waren fysiek ook sterker dan hun. Ja, en ik denk dat we eerst helft hartstikke goede momenten hebben gehad. De laatste 10 minuten werden we wat onrustig, maar ja, we hebben zeker wel mooie dingen laten zien waar we mee verder kunnen. En, ja. Jullie hebben vorige week de dubbel nog gehaald met een prachtig openingsdoelpunt van jou. Ja. Is het dan moeilijk dat je daar het feestgedruis een beetje moet missen en naar Oranje moet komen? Nee hoor, we hebben een hartstikke mooi feest gehad. Eerst naar het kampioenschap mooi feest en daarna naar de beker mooi feest. Dus ik heb helemaal niks gemist en het is hartstikke mooi dat ik hier weer kan zijn. Dus, Hoe moeilijk is het eigenlijk na een lange slopende competitie om bijzonder weinig rust te hebben om naar een EK te komen? Dat niet. Ik had wel moeite met na het kampioenschap om even, want dan, ja, dan denk je toch van we hebben het gehaald en dan merk je dat er toch een beetje de rust in je lichaam sluit. Maar nee, ja, eenmaal als je gaat, dan gaat de knop om en dan gaan we ervoor. En na aanloop naar het EK hebben we nog wel wat dagjes rust. Dus, Nu dinsdag is er nog de wedstrijd tegen Oostenrijk, er komt later nog eentje tegen Wales. Wat gebeurt er tussenin? We hebben dus de wedstrijd tegen Oostenrijk nog. Daartussenin hebben we wat rust. Dat iedereen net wat dagjes rust kan nemen. En daarna hebben we nog, gaan we hartstikke hard trainen en werken naar TK toe. Ondertussen weten jullie dat er al 2 wedstrijden volledig uitverkocht zijn. Dat moet het team toch een boost geven. Ja, zeker weten. Het is hartstikke mooi dat zoveel mensen naar het stadion komen om naar ons te kijken. Ja, mooie kan je niet krijgen. En het is toch een 12e man voor de wedstrijden. Als je nu die groep bekijkt met Noorwegen, wat op een kampioenschap, Europees kampioenschap, certitude is. Denemarken altijd een rare outsider. Nederland-België erbij. Hoe bekijk je die groep? Ja, het is een hartstikke zware groep gewoon. En we moeten wedstrijd voor wedstrijd kijken. En strijden voor wat we waard zijn. En ik denk als we gewoon wedstrijd bij wedstrijd bekijken, dat wordt zwaar. Maar het is niet onmogelijk.